De pinguïns zijn nog steeds hier. We gaan nu tjoeketjakken met de pinguïns. Misschien heb je het wel gezien toen je op vakantie was. Dus we gaan tjoeketjakken met de pinguïns. YouTube. Let op! Die linkervuist naar voren. Die rechtervuist naar voren. Die linkerduim omhoog. De rechterduim omhoog. En tjoeketjakken, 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 tja. En tjoeketjakken, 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 tja. YouTube. www.schiffy.com. Ja, dat was heel goed voor de eerste keer. We gaan het nu wel een stukje moeilijker maken. Let op de pinguïns, want zij hebben dit al vaker gedaan. We gaan door met tjoeketjakken, maar er komt weer iets bij. Zijn jullie klaar voor? Let op! Die linkervuist naar voren, die rechtervuist naar voren. Die linkerduim omhoog, die rechterduim omhoog. Die linker op je schouder, de rechter op je schouder. Voeten bij elkaar. En tjoeketjakken, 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 tja. En tjoeketjakken, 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 tja. YouTube. www.schiffy.com. Ja, wat een dansjes allemaal. Er zijn natuurlijk vele soorten dansjes. Eén daarvan is de pinguïndans. Maar we zijn nog steeds bezig met tjoeketjakken. We gaan gewoon verder. Zijn jullie nog niet moe? De pinguïns doen het weer voor. Let op! Die linkervuist naar voren. Die rechtervuist naar voren. Die linkerduim omhoog. Die rechterduim omhoog. De linker op je schouder. De rechter op je schouder. Voeten bij elkaar. Borst vooruit. Kont naar achter en tjoeketjakken, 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 tja. En tjoeketjakken, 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 tja. YouTube. www.schiffy.com. Zijn jullie een beetje opgewarmd? De pinguïns zijn in ieder geval flink warm gedraaid. We gaan gewoon door met het doen van de leuke dansjes. De tjoeketjakken gaat gewoon door. Dus daar komt hij weer. Let op! Die linkervuist naar voren. Die rechtervuist naar voren. Die linkerduim omhoog. Die rechterduim omhoog. Die linker op de schouder. Die rechter op de schouder. Voeten bij elkaar. Borst vooruit. Kont naar achter en door je knieën en draai. Tjakke, tjoeke, tjakke, tjoeke, tjakke, tja. Tjoeke, tjakke, tjoeke, tjakke, tjoeke, tjakke, tja. YouTube. www.schiffy.com. Voor degenen die nog meer willen Sonja bakkeren, gaan we het tempo helemaal opvoeren. We gaan een snelheid krijgen die misschien wel sneller is dan het geluid. Zijn jullie klaar voor? Daar komt hij weer! Let op! Clap your hands everybody, and everybody just clap your hands. Come on, clap your hands everybody, and everybody just clap your hands. Die linkervuist naar voren, die rechtervuist naar voren. Die linkerduim omhoog en ook die rechterduim omhoog. De linker op je schouder, de rechter op je schouder. Voeten bij elkaar, borst vooruit. Kont naar achter en door je knieën en draaien. Tjakke, tjoeke, tjakke, tjoeke, tjakke, tja. En tjoeke, tjakke, tjoeke, tjakke, tjoeke, tjakke, tja. En tjoeke, tjakke, tjoeke, tjakke, tjoeke, tjakke, tja. En tjoeke, tjakke, tjoeke, tjakke, tjoeke, tjakke, tja. www.schiffy.com.